Ik ben Pieter Elsen, oprichter van Canal It Up. En Canal It Up is een organisatie waarmee we drie problemen proberen op te lossen in de waterlopen van Brussel. 1. Het drijvend afval. 2. De middelmatige waterkwaliteit. En 3. Het gebrek aan natuur en biodiversiteit. En hoe proberen we die problemen op te lossen? 1. Allereerst door onze sensibiliseringsactiviteit, waarbij telkens nieuwe deelnemers voor kajak het afval uit het water komen scheppen. We zouden graag statiegeld invoeren op blikjes en plastic flesjes, omdat dat 40% van het zwerfvuil is. En we zouden graag een afvalbarrière installeren voor de sluis van Molenbeek. Dan voor het gebrek aan natuur en biodiversiteit hebben we een project uitgewerkt met drijvende eilanden, waar waterplanten op leven. En dan om de waterkwaliteit te verbeteren, is het belangrijk dat de riolen verstorten tegengegaan worden. Wat hebben we tot nu toe kunnen doen met de subsidie van de stad Brussel? Dat is, we hebben heel veel sensibiliseringsactiviteiten kunnen organiseren. We hebben materiaal kunnen aankopen. En onder andere hebben we ook een kunstwerk laten maken. Henri de Aalscholver, die we hebben geïnstalleerd op de Sint-Elettebrug. Dat is afval dat we uit het kanaal hebben gevist, die we gerecycleerd hebben, omgevormd hebben tot veren, die dan de komende maanden en weken nog aan het lichaam van Henri gaan toegevoegd worden.